Ik ben Avelien en ik doe BMX. Wat doe je hier nou van, jong? Nou, we zijn eigenlijk op de startheuvel en dan gaan we starten. Onder starthek en dan gaan we weer naar beneden en dan moeten we zo hard mogelijk fietsen tot aan de finish. Riders ready, watch the gate. Had je hem daar bij de stad staan? Ik vind dat best wel heeg. Ja, ik vond het eerst echt heeg, maar nou niet meer. Is het ook spannend? Soms een beetje. Nou, had ik begrepen, daar stond je best wel goed in best. Hoe goed best? Ja, wel goed. Ik heb al je eerste prijzen. Eén keer van de Nederlands kampioenschap. Van de NFF. Die hebben we hier. En vaker, ja, ik ben echt nog Veluws kampioen geweest. En nog meer. Maar voor de rest ben ik net wereldkampioen of zo. Work it out. The brothers gonna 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 work it out. Best wel eens vol? Ja, En is dat dan ook heel vervelend? ja. Eén keer toen heb ik een blauwe pink gekregen. Deze, maar daar is juist helemaal niks meer van. Dat wie hem. En die wie heel blauw. Nou, ongeveer tot hier. En die het zeer? Ja. Want toen ik voel, toen ik in de auto stapte, toen zei ik tegen mijn heid, ik ga een blauw pink Want toen hiest het pas in de gaten. in de auto.